Amen. In our presentation yesterday, Onze presentatie gisteren we were laying out the line of the Millerites and the 144,000. tekenen we de lijn van de Millerieten en 144.000. Then I wanted to lay out the line of the priests, the Nethinims, and the Levites. Dan willen we de lijn van de priesters, levieten en Nethinim gaan tekenen. I don't think I'm going to be able to do that Ik zal niet de gelegenheid krijgen om dat te doen, denk ik, just because of lack of time. vanwege de tijd. So I want to put that study to one side Ik wil dat even aan de kant schuiven, because I wanted to introduce a new topic, want ik wil een nieuw onderwerp introduceren. but it may not take the whole of this class, so I may switch back to the other one. Depends on how long this takes. Now, this is not a study, Dit is geen studie, it's just something for us to consider. iets voor ons om over na te denken. Now, I wouldn't normally do this Ik zou dit normaal gesproken niet doen, without some more thorough preparation, zonder een grondige voorbereiding. but I'm coming under conviction Maar ik ben in we overtuiging may only have 100 Sabbaths left. dat we misschien nog maar 100 sabbatten te gaan hebben. Truth is said in jest. Sometimes we say the truth in a joking way, Soms zeggen we de waarheid op een lollige manier. and perhaps sometimes you don't actually realize what we're saying. Soms besef je niet eens wat we zeggen. I'm not talking about a literal 100 Sabbaths, Ik heb het niet over letterlijke 100 sabbatten. but I think we're closer to the end than we really Maar ik denk dat realize. we dichter bij het einde zijn dan we ons realiseren. I've been speaking to people during the breaks. Ik sprak mensen in de pauze. I've been speaking to people over the last few months. Ik heb mensen gesproken de afgelopen paar maanden. And the recurring theme Een terugkerende thema is that people's concept of end-time events dat is mensen hun begrip van distorted. de eindtijd is verstoord, is verkeerd. We have this Hollywood vision of the end of the world. We hebben deze Hollywood gedacht over het einde van de wereld. And because of that, Daarom, when we're actually in the time period als we in een tijdsperiode leven, when things are being fulfilled, wanneer zaken vervuld worden, we're not recognizing the time. herkennen wij de tijd niet waarin we leven. So I want to introduce a thought Ik wil een gedachte introduceren, which has caused a lot of problems in this movement. wat nog wat voor problemen heeft gezorgd in deze beweging. And I already alluded to it. Ik heb er al even naar verwezen. Alluded to it? Oh, I already briefly mentioned it. Ik heb het al even genoemd. It's the subject of time setting. Onderwerp van tijdsbepaling. So that we're all clear, Zodat we op één lijn zitten. I'm saying Ik zeg, I think we may not have the correct understanding dat we misschien niet het juiste begrip hebben. of 20 pages of Spirit of Prophecy quotes 20 pagina's quotes uit de Geestenprofetie. that deal with the subject of time setting. Die over het onderwerp van tijdsbepaling We may gaan. be correct. We kunnen misschien gelijk But I'm hebben. open and willing to explore the possibility that we may not be. Maar we zouden er ook wel eens naast kunnen zitten. Die mogelijkheid bestaat. Of course, I don't say that in a vacuum, Ik zeg dat niet in het luchtledige. because we can't have faith. We kunnen geen geloof hebben. Let me rephrase that. Laat ik het anders formuleren. My understanding of faith Mijn begrip van geloof is believing in something that's ahead of you that you can't see, is geloven in iets wat in de toekomst ligt, wat je niet kunt zien. based upon a past experience that you've had. Gebaseerd op een ervaring in het verleden die je had. And
even though the subject has not been addressed, I don't think comprehensively enough, Ook is het onderwerp niet uitvoerig genoeg behandeld. the acceptance of 2014 as a waymark in our movement Het accepteren van 2014 als een markering in 2014 in onze beweging has not been addressed in its completeness, is niet volledig genoeg uitgediept. because there's a component to that story that some people are not aware of. Want er is een component mee verbonden waar mensen zich niet van bewust zijn. And that is that the date itself had been predicted 2 years before. En dat de datum zelf 2 jaar eerder is voorspeld. And when that prediction was made, Toen die voorspelling gemaakt werd, it was strongly resisted werd het krachtig verworpen because of these time-setting quotes. vanwege die tijdsbepaling quotes. Ging men zich daartegen When the verzetten. time passed, Toen de tijd voorbij streek, and gradually our movement began to accept 2014 as onze a waymark, beweging in 2014 begon te accepteren als een wegmarkering. and Als een we mijlpaal. began to see evidence for this. We begonnen bewijs hiervoor te zien. The evidence has just increased exponentially. Is het bewijs exponentieel toegenomen. But what hasn't been dealt with Maar wat niet is behandeld, is the prediction of that date. is de voorspelling van die dag of dat jaar. It's just been left and ignored. Het is gewoon genegeerd. And the way our message is being taught De manier waarop onze boodschap wordt is onderwezen, that 2014 is Is a dat- rock solid waymark 2014 een vaste mijlpaal is, which can now be proved, die nu bewezen kan worden. but the fact that it was predicted hasn't been addressed properly, I don't Dat het believe. voorspeld is niet voldoende genoeg uitgediept. Because we are still nervous about time setting. We zijn nog steeds erg nerveus over het aanzien van tijdsbepaling. So this is just some introductory thoughts Het is gewoon een for inleidende us to think gedachte about voor ons om over na te denken. with respect to time setting Met and whether or not betrekking tot tijdsbepaling. we should even explore this subject. En of we al dan wel of niet dit onderwerp moeten beschouwen. Because Uitdiepen. everybody knows what will happen if we do. Iedereen weet wat er gebeurt als we dat doen. Everyone will know what will happen if we do. We will receive an enormous amount of criticism. We zullen ontzettend bekritiseerd gaan worden. Als we ons met tijdsbepaling gaan Let's inlaten. just run through some thoughts that I have on this. Laten we wat gedachten hierover uiten. So I want to read two passages that are quite famous in our movement. Ik wil graag 2 passages lezen die bekend zijn in onze beweging. And the first one's taken from 1888, De eerste is van 1888, page 133, paragraph 2. Most of us have read this passage before. de meeste van ons kennen deze passage. The message go forward is still to be heard and respected. De boodschap moet worden verkondigd. The varying moet worden circumstances aangenomen. taking place in our world call for labor which will meet these peculiar developments. Verschiedene Umstände, die stattfinden in unserer Welt, rufen uns zur Arbeit auf, die in Bezug auf diese Entwicklungen getan werden. I'm going to start paraphrasing the passage. Ik ga nu vrij vertalen. The Lord needs men De Heer heeft mensen nodig who are spiritually sharp die geestelijk scherp zijn
and have clear eyesight, en duidelijk zicht hebben. and that the Holy Spirit Dat is de Heilige working. Geest in ze werkt. This is the passage that Elder Jeff mentioned Dit yesterday. is de passage die Jeff gisteren noemde. That there is no greater truth in the scriptures. Dat er geen grotere waarheid is in de geschriften. That God, through the Holy Spirit, selects men. Dat God door de Heilige Geschriften mensen selecteert. This is these men. Dat zijn deze mensen. These men Deze mensen receive manna fresh from heaven. krijgen manna vers uit de hemel. Upon the minds of these men, In de geest van deze God's mensen word flashes new light, geeft de Heer nieuw licht. Laat heel nieuw licht showing schijnen. them the safe path. Ze het veilige pad tonende. The Holy Spirit works upon their minds and their hearts. De Heilige Geest werkt op hun verstand en op hun hart. And the time has now come De tijd is nu gekomen when through these men, dat door deze mannen the scroll is going to be unrolled to the world. de geschriften ontwikkeld zullen worden aan de wereld. This is the scroll of Revelation 5. Dit is de schrift van Openbaring 5. The teachers at our schools, De leraren op onze school. you have to have schools Je moet scholen hebben to have teachers. om leraren te hebben. These teachers should never be bound Deze leraren moeten nooit gebonden zijn by people telling them door mensen die ze vertellen that they only can teach things that were taught in the dat past. ze alleen maar dingen kunnen onderwijzen die in het verleden waren. These restrictions should be done away with Deze restricties moeten aan de kant, because God is speaking to his people now. want God spreekt nu tot zijn mensen. We should not feel under bondage We moeten niet laten inbinden, onder het juk zijn. we should not feel that man is judging us. We moeten niet willen dat mensen ons We're answerable to God, beperken. not to man. We moeten verantwoording geven aan God en niet aan de mens. That which God gives his servants today Dat wat God zijn dienaren vandaag de dag heeft, may not have been present truth 20 years ago. zou 20 jaar geleden geen tegenwoordige waarheid zijn. But it's God's message for this time. Maar het is Gods boodschap voor deze tijd. The next one, Volgende. I'm not going to read the passage, but I'll give you the quote. Ik ga het niet lezen, maar ik geef de quote. Patriarchs and Prophets, Patriarchen en profeten, 148, paragraph 3. 148, paragraaf 3. And I've called this Abraham's delusion. Ik heb dit Abrahams misleiding genoemd. De verleiding van Abraham So genoemd. this is when God speaks to Abraham in Abrahams the night, dwaling genoemd. God spreekt tot Abraham in de nacht. and he's going to break all the established rules. Hij breekt al de gevestigde regels. Everything that Abraham has been taught Alles wat Abraham geleerd is, is going to be done away with. daar wordt mee dat wordt Now weggedaan. God's going to tell him to do something Nu gaat God hem vertellen iets te doen that apparently even breaks the word of God. dat waarschijnlijk het woord van God breekt of overtreedt. And I'm saying this is the definition of faith. Ik zeg, dit is de definitie van geloof. For Abraham to be certain that what God is telling him to do is Abraham. actually God, Om zeker te zijn dat wat hem verteld werd om te doen van God kwam. he has to know what God's voice sounds like. Moest hij weten hoe Gods stem klinkt. So to step out in faith to kill his son, breaking the commandments, Uit het geloof te stappen en zijn geloof te breken. Zijn geloof te he has to overtreden. know that the voice that's telling him to do that is the same voice that he heard many years ago. Moest hij weten dat de stem waarnaar hij luisterde dezelfde stem was waar hij jaren geleden naar luisterde. So if we're going to deal with the subject of time setting, Dus als we het hebben over het onderwerp tijdsbepaling, we have to know how the Lord has led us. moeten
Omdat we weten hoe de Heer ons heeft geleid. And you have to ask yourself the question, who is us? Moeten we onszelf de vraag stellen, wie zijn wij? Because I'm not saying it's you as an individual. Ik zeg niet dat jij er bent als een individu. It's you as a priest or a prophet. Jij bent het als een priester of een profeet. It's you as a person who's in the reform line. Jij bent het als persoon in de reformlijn, in de hervormingslijn. There are very few reform lines Er zijn weinig reformlijns that don't have a time component attached die to geen tijdscomponent in zich hebben. them. I'm suggesting, I don't want to say this too strongly. Ik wil So voorstellen, I'm ik zal het saying, niet. if I don't say suggest enough times, make sure you know that I'm saying I'm suggesting this. Ik wil het alleen maar suggereren, niet keihard beweren of stellen. It's a subject that's important enough to me to talk about it prematurely. Een onderwerp wat belangrijk genoeg is voor mij om het er nu over te hebben. So I'm developing an argument Ik probeer een argument te ontwikkelen that says in a reform line dat zegt dat in de hervormingslijn, of reformlijn, and out of a reform line, en buiten in de reformlijn, so I'm going to call it in a line and out of a line. ik noem het in een lijn en buiten een lijn, There's time is er tijd and there's no time. en er is geen tijd. So if I were to put 1844 here Dus als ik hier 1844 neerzet and 1798, en 1798, when you come out of a reform line, als je uit de reformlijn komt, the rules change veranderen de regels compared to when you were in the reform line. vergeleken met in de reformlijn. I want to go to early writings, We gaan naar eerste geschriften, page 74, paragraph 1. pagina 74, paragraaf 1. So this is a famous passage. Het is een belangrijke passage, een bekende passage. And there's many things we can draw from this. We kunnen hier veel van leren. The first thing we want to see Het eerste wat we willen zien is early writings. It was written in 1882. de writings is geschreven in 1882, And the reason it was written, it was published then, should I say, gepubliceerd in 1882. is because God's issued this book into the church because 1888 is coming. God bracht dit boek in de wereld omdat 1888 nabij was. In 2 years, In 2 jaar the confrontation is going to be so severe zal de confrontatie zo ernstig worden that Ellen White is going to break relationships with the church. en dan waar het haar relatie met de kerk verbreekt. Because in 1884, Want in her 1884 prophetic gift is going to be cut short wordt haar profetische gave eigenlijk because she's going to be no longer allowed to give open visions to the church. verworpen. Want we hebben niet toegestaan haar visies in de kerk So she's going to send this book to te the brengen. church in Dus lieu of her open prophetic gift. dit boek aan de kerk. That's my version of events. Dat is mijn kijk op de gebeurtenissen. It begins September 23rd. Het begint 23 september. So we want to understand what September the 23rd means. We willen begrijpen wat 23 september betekent. And if you trace back the history, Als je teruggaat in de historie, this passage was first published in the Review and Herald wordt deze passage als eerste gepubliceerd in de Review and Herald, November the 1st, 1850. 1 november 1850, It's paragraph 9. paragraaf 1, In November, november, and it's the 9th paragraph. paragraaf 9. So because it's 1850, Omdat het 1850 is, that should tune our thinking
zou onze gedachten moeten afstemmen that she's writing something specific. als ze iets specifieks schrijft, iets speciaals schrijft. Because in 1850, Want in 1850, what dispensation are we entering into? gaan we welke dispensatie in? And don't call it Laodicea, Zeg geen Laodicea, because this is another line. dit is een andere lijn. Because we know it is Laodicea. Weet je al dat het Laodicea is? But God doesn't want them to go into Laodicea. Maar de Heer wil niet dat ze Laodicea worden. What did I suggest that 1850 was? Wat suggereerde ik dat 1850 was? Did you finish translating? So, 44 to 63 is the harvest. 44 tot 63 is de oogst. And 50 En would 50 be the loud cry, is de luide roep. which would be the event that you're going to begin to gather. De gebeurtenis wanneer de verzameling So, moet we're in beginnen. 1850, Dus in 1850. and we've entered into what time period? En we eindigen welke tijdsperiode? The gathering. De So, vergadering. with that context, let's read something. Laten we in die context wat lezen. The passage begins September the 23rd. The Lord showed me. Und die Passage beginnt mit 23. September. Der Herr zeigte mir, That he had stretched out De his Heer- hand the second time De Heer toonde me dat hij zijn hand voor de tweede keer uitstrekte to recover the remnant of his people. om het overblijfsel van zijn volk te verzamelen. So, this is the second recovering. Dit is een tweede verzameling of herstel. So he's already stretched his hand out once before. Now Yes. this is the second time he's going to do Hij this. heeft het al één keer eerder uitgestrekt. Nu gaat hij dit voor de tweede keer doen. So when was the first time he stretched out his hand to gather the people? Wanneer was de eerste keer dat hij zijn hand uitstrekte om zijn mensen te verzamelen? To recover the people. He doesn't say gather. Om de mensen, het volk te herstellen. When's the first time he recovered his people? Wanneer is de eerste keer dat hij zijn volk herstelde? Sorry? Oh, I thought you said someone said something. No. 1798, I think. I shouldn't say no. I think it's 1798. It's the first time he Ik denk stretched out his hand to recover his 1798. people. De eerste keer dat hij zijn volk probeerde te herstellen, te hervormen. And now he's about to do it again. Nu probeert hij het nog een keer te doen. In So I'll 1850. lay some logic to that. Dus ik probeer wat logica toe te passen. This is the scattering. Dit is de verstrooiing. So I'm not going to use the word recover. Ik gebruik I'm niet het going to use the woord word gather. herstel, maar ik gebruik het woord verzamelen. Say it the same. also ich nutze jetzt im Englischen sind es zwei verschiedene Worte, im Deutschen ich nutze jetzt nicht. So this concept is the 25-20. Is de 25-20. Efforts must be redoubled in this gathering time. Inspanningen moeten verdubbeld worden in deze herverzameling. Die Anstrengungen müssen nun verdoppelt werden in dieser Zeit der Sache. So it's 1850 and we're in this gathering. Het is 1850 en we zitten in deze verzameling. So there's the gathering, we're 1850, it's this one. Het is deze verzameling van 1850. In the scattering, Israel was smitten and torn. In de verstrooiing werd Israël geslagen en verscheurd. So my question is, what is the scattering that Israel is smitten and torn? What scattering is she referring to? Welke verstrooiing heeft het over waarin Israël werd geslagen en verscheurd? Some people think it's this one, Sommige mensen denken dat het deze is. but I don't believe that's the case. Dat geloof ik niet. I think it's this one. Ik denk dat het deze is. So we've got a scattering, gathering, scattering, gathering. And it's this one that hebben- she's referring to. Verspreiding, verstrooiing, verzameling, verstrooiing, verzameling. Now, in this history, In deze
fanaticism periode enters into the movement, if you komt can conceptualize fanatisme it that in de way. beweging. Wenn man es so betrachtet, dann Als je het zo kunt zien, zo mag zien. William Miller and his associates, William Miller, zijn companen, geloofsgenoten, Second Advent Association, tweede wederkomst associatie, are going to now begin to attack what they once believed. beginnen nu hetgene aan te vallen wat ze eerst geloofden. And he's going to begin to break his own rules. Ze beginnen hun eigen regels te breken. This is not a moral attack on William Miller. Dit is That's geen not my point. morele aanval op William Miller. Dat is niet mijn doel. What they're going to do Wat ze gaan doen, is they're going to begin to reject the Advent message. ze beginnen de adventboodschap te verwerpen. And the Advent message is what message? En de adventboodschap is welke boodschap? What angel? Welke engel? First angel's message. De eerste engelenboodschap. So the first angel's message is going to be rejected here. De eerste engelenboodschap wordt hier verworpen. And what was the first angel's message? Wat was de eerste engelenboodschap? The hour of his judgment is come. Het uur van zijn boodschap is So I'm gekomen. going to put it here. The first angel's message De eerste engelenboodschap is time. is So what they tijd. do here Dus wat ze is hier they doen, reject time. ze verwerpen tijd. And once they reject time, Als ze eenmaal tijd verwerpen, they're going to have to reapply time. moeten ze tijd opnieuw toepassen. There's a problem, I don't know if it's a problem, but there's a thing about human beings. Er is iets aangaande mensen. If you know something is correct Als je weet dat iets juist is, and you do something wrong, en je doet iets verkeerds in your mind, in je to be able to gedachten live, om te kunnen leven, to live with yourself, met jezelf te kunnen you leven, have to justify your conduct. moet je je gedrag rechtvaardigen, kunnen rechtvaardigen. It's an interesting science. Het is een interessante wetenschap. It's been proven over and over again. That's what Het human wordt beings keer do. op keer bewezen dat mensen dat doen. Dat mensen zo zijn. So everyone's in a mess in the scattering, Dus iedereen and you're going to have two groups. blijft in deze verstrooiing. En je hebt twee Both of them have groepen. to justify that they're alive now. Beide They moeten have to live with themselves. They have to live with kunnen themselves. argumenteren dat ze voor zichzelf leven. Dat ze in hun recht staan. And you've got two options. En je hebt twee opties. One of them says Eén van ze zegt, the sanctuary is somewhere in heaven, het heiligdom is in de hemel ergens. and the other one says Een andere zegt, we got the date wrong. we hebben de datum fout. They're the two options that you've got, Dat zijn de twee opties die je so that hebt you can sleep at night. om de teleurstelling te verklaren. Zodat je 's nachts kunt Because slapen, otherwise you'd go mad. anders zou je gek worden. So obviously we know that the production of this chart, Natuurlijk weten we dat de productie van deze kaart, the whites fall on the right side. de whites The sanctuary is in heaven. zeggen dat Miller and his associates Het go on the heiligdom- wrong side. in de hemel is. De Millerieten staan aan de verkeerde They're kant. going to end up going into time setting. En begeven zich op het So gebied what van they're gonna tijdsbepaling. They're going Wat ze to gaan look to doen- the gathering Dus als we kijken naar de verzameling and apply the rules here to the scattering. en de regels toepassen op de verstrooiing. So they're going to get these prophecies and they're going to try and reapply them. Ze pakken deze tijdsprofetie en gaan ze opnieuw toepassen. And that's what Ellen White is dealing with. Dat is waar Zuster White probeert te bespreken. We're in the gathering. We zijn in de The verzameling. end's about to happen, Het einde is nabij. but there's a problem. Maar er is een probleem. Because the gathering ends in 63, Want de verzameling eindigt in 63. and then what happens? Wat gebeurt er dan? Things go drastically wrong, Dingen gaan hopeloos verkeerd. and now we're scattered. Nu zijn we verstrooid. So the scattering gets extended because God's people go into Dus de apostasy. verzameling. Verstrooiing wordt verlengd. Want ze zijn nu afvallig geworden. And
This apostasy didn't Deze- begin in Deze 63. afvalligheid begon niet in 63. So what should have been this gathering ends up becoming just a continuation of the scattering. Wat de verzameling zou moeten zijn, wordt eigenlijk een verlenging van de verstrooiing. And people all along the way are going to begin to time set. En mensen gedurende de hele weg beginnen met tijdsbepaling. In the scattering, Israel was smitten and torn. But now in the gathering time, In de verstrooiing werd Israël verscheurd en geslagen, maar nu in de verzamelingstijd God will heal and bind up his people. zal God zijn mensen genezen en samenbinden. In the scattering, In de efforts verstrooiing, made to spread the truth had little effect. inspanningen om de waarheid te verspreiden hadden weinig effect. Die Wahrheit zur Zerstreuung zu verbreiten, war von wenig Auswirkung. They accomplished little. Ze bereikten But in the weinig, gathering, maar in de verzameling, when God has set his hand to gather his people, als God zijn hand heeft gezet om mensen te verzamelen, efforts to spread the truth will have their designed effect. inspanningen om de waarheid te verspreiden zullen het gewenste effect hebben. Het beoogde effect hebben. Try and do evangelism here, it's going to be fruitless. Als je hier gaat evangeliseren, zal het zonder vrucht zijn. Because this is a scattering. Het is een verstrooiing. This is when you need to do public evangelism. Hier moet je publiek gaan evangeliseren. Once you can see this, Als je dit eenmaal kunt zien and you realize this is the binding off, en je realiseert je dat dit de samenbinding is, then you can begin to apply that dan to kun je the line of the priest, beginnen Levites, toe te Nethinims, passen. and 144,000. op de lijn van de priesters, levieten, Netinem en 144.000. But I'm not making that point. Maar dat punt probeer ik niet te maken. She says, Ze zegt, this time period, efforts to do things In had deze no tijdsperiode- effect, but they will now. inspanningen in deze tijdsperiode hadden geen effect, maar nu wel, na 1850. I'm going to skip the next sentence. We slaan de volgende zin over. So the following sentence says, I saw Ik zag that it was wrong for any to refer to the scattering dat het fout was voor iedereen om te verwijzen naar de verstrooiing for examples to govern us now in the gathering. als een voorbeeld om ons nu door te laten leiden in de verzameling. I'm saying to me what that is teaching, Wat dat in mijn inzicht betekent, there are some dynamics or some rules in this period here in the scattering. zijn de regels in deze verstrooiing. And once you get into the gathering, Als je eenmaal in de verzameling the bent, rules, the guidelines change. veranderen de richtlijnen. If we go back one history here and this, so we go from here to here, Eén periode teruggaan, van hier naar hier. Paul, Luther, Paulus, Luther, their consistent message is hun boodschap, the end is coming, the second advent, the judgment, het einde komt, de tweede wederkomst, het oordeel. but we don't know Maar we weten niet when, wanneer. which to me means no time. Wat So I'm betekent saying in geen the tijd. scattering there's no time, in the gathering there is time. Dus wat ik probeer te zeggen is, in de verstrooiing is er tijd, maar in de verzameling is er geen tijd. And you can't look to the Is er wel scattering tijd? to guide you when you come to the Je kunt gathering. niet naar de verstrooiing kijken als je in de verzameling bevindt. Dus in de verstrooiing is er geen tijd, en in And de what's the verzameling is er wel argument that tijd. Miller is having to address? Dat is het argument wat Miller probeert te adresseren. He says, Hij zegt, now nu we're going to deal with time. gaan we And what's everybody tijdsbepaling saying doen. to him? Wat zegt iedereen dan? No man knows the time. Niemand kent de tijd. And the answer to that is, of course, no man knows the Het time. antwoord is, natuurlijk weet niemand de tijd.
But William Miller is not a man. Maar William Miller is geen mens. He's a Hij prophet. is een profeet. And when you start speaking like that, you Als expose je- yourself to criticism. Als je jezelf als een profeet uitgeeft, stel jezelf bloot aan kritiek. So I recognize the implications of what I'm saying. Dus ik ben me bewust van de implicaties van wat ik zeg. So in the gathering, there is time. That's what their Dus in de message was. verzameling The message is of er William Miller tijdsbepaling. Boodschap van William Miller was the message of the unsealing of Daniel. was de boodschap van het ontzegelen van Daniel. And the unsealing of Daniel En het ontzegelen van Daniel is dealing with the prophecies in Daniel gaat over de profetieën van Daniel. that relate to time. Die betrekking hebben op tijd. It was the unsealing of time. Het was de ontzegeling van tijd. So according to this passage, Dus volgens deze passage, when you get into the gathering, als je in de verzamelingsperiode time komt, becomes an element. wordt tijd een element, een factor. It becomes a principle Het wordt een principe that guides you in how to wat je leidt conduct your studies. en hoe je studie doet. In fact, it's In the feite. foundation of your message. Het is het fundament van je boodschap. And you can't look to this time period Kun je niet naar deze tijdsperiode kijken to guide you here. om je hier te laten leiden in de verzamelingsperiode. Now the problem is, Maar het probleem is, ik maak de zin af, for if God should do no more for us now than he did then, Israel would never be gathered. want als God niet meer voor ons nu zou doen dan hij toen deed, zou Israël nooit verzameld worden. nicht mehr tun sollte, als damals für Israel getan hätte, dann wäre Israël niemals gesammelt worden. I can't prove this, of Ik course, kan dit niet bewijzen natuurlijk, but we know maar wij weten that this time period here dat deze tijdsperiode hier is 19 years. 19 jaar is. And this 19 years En deze 19 jaar is taken from the 19 years that's at this end of this story. wordt genomen van de 19 jaar aan het begin van dit verhaal. Met betrekking tot de This 2520. is the study that Brother Tabo did at the beginning of the week. De studie die broeder Tabo deed aan het begin van de week. The chiasm of the 2520. Het chiasme van de 2520. So, I suspect Ik vermoed that the Millerites, if that's what you still want to call them, dat de Millerieten, als we ze zo mogen noemen, could have identified 1863 by a calculation. 1863 hadden kunnen berekenen. I guess I'm making the point that I think they would have been Proberen het punt te required to. maken dat ze dat eigenlijk wel hadden moeten doen. What we're doing Wat wij doen as a church, als een kerk, Adventism, als Adventisten. and we've followed suit. We've followed their example. Wij hun voorbeeld volgen. Is that we've taken Ellen White quotes Dus dat we Ellen White quotes nemen. and not considered the context of them. Deze niet in de context bekijken. So I'm saying, Dus ik zeg, even though this was meant to be a gathering, ook al als je het bedoelt als een it ends up verzameling, becoming a scattering wordt het uiteindelijk een verstrooiing. because we go into Laodicea, covetousness. Want we worden Laodicea, begeerte. And once we hit 1863, Als we bij 1863 aankomen, it was all finished. was het allemaal You're not going to voltooid. be able to recover We zijn niet in staat om te herstellen until when? Until the gathering, de verzameling, which is 1989. wat 1989 is. We've been scattered all the way through. We zijn al deze periode verspreid, verstrooid. We mark this one specifically, We markeren 1863 in het bijzonder tot which is 1989, 126 years. wat 126 jaar is. And you've seen how that calculation is done. Je ziet hoe deze berekening is gedaan. But I haven't labored the point on that.
Maar ik heb dit punt nog niet uitgewerkt. I'll do this quickly, Ik doe dit snel, so you may need to go over a video to watch it. zodat je misschien terug moet naar de video om het terug te kijken. The 2520 is two 1260s. De 2520 is 2 1260's. Now, before, here, Maar voorheen, you hier, run things sequentially. kijk je dingen sequentieel. Because it's all literal. Het is allemaal letterlijk. At the end of the world, we're supposed to use typology. Aan het eind van de wereld gebruik je typologie. Or we might use the phrase combining. Of gebruik je het woord combineren. Or concurrent. Of So what we're aaneensluitend. going to do is we're going to break this line We breken deze lijn op. and bring this underneath. Brengen het naar beneden. So we've got two 1260s Dan hebben we 2 1260's. running concurrently. Die So this elkaar is opvolgen. paganism Of die parallel lopen aan elkaar. and Dit this is is papalism. heidendom. Dit is Two pausdom. concepts running concurrently now. They're not running sequentially. Ze lopen niet sequentieel, maar parallel aan elkaar. Paganism is the dragon. Het heidendom is de draak. Papalism is the beast. Pausdom is de beest. I don't want to call it the beast. Ik wil het niet het beest noemen. I want to call it Jezebel. Ik wil het Jezebel noemen. Jezebel is going to seduce, the angel is going to allow her to seduce God's people. And to teach. En te onderwijzen. She's going to do the teaching. Zij gaat het onderwijzen doen. They're going to do the seducing. Zij gaan het verleiden doen. The seduction of the dragon power Het verleiden door de draak equals what? is gelijk aan, This is Laodicea. dit is Laodicea, Worldliness. wereldsheid. Worldliness is running through our church. Wereldsheid is in onze kerken. Jezebel is going to teach us. Jezebel gaat ons onderwijzen. And the teaching that she's going to give us En de onderwijzingen van haar is the wine of Babylon. is de wijn van Babylon. And what is the wine of Babylon? En wat is de wijn van Babylon? 3 things. 3 dingen. Sunday sacredness. State of the Zondag, dead. eerbiediging, what's staat the van de third doden. Wat is de derde? So we're going to deal with the third one because most of you don't know what the third one is. But it's in the great controversy. Niet veel No, weten it's wat de not in the derde great is. controversy. Staat niet in de grote controverse. So she's going to teach us Ze gaat something. ons leren. And what she's going to teach us Ze gaat ons iets leren. Wat is ze to ons gaan leren reject is prophecy. de profetieën te verwerpen. And we're not going to throw away the Sunday law issue. We gaan niet de zondagsissue voorbij. What we're going to throw away, Waar gaan we aan voorbij? the subject of time, Het onderwerp van tijdsbepaling. of when the Sunday law is coming. Of wanneer de zondagswet komt. Because there's no point in knowing there's going to be a Sunday law if you don't know when. Het heeft geen nut als je zegt dat er een zondagswet komt, maar niet weet wanneer. So the 2520 is two de 1260s, but 2520 they're going to run concurrently at the end of the 1260's. world. Maar ze lopen parallel aan het einde van de wereld. I think it's 13. Ik denk dat het openbaring 11, Isaiah 6, Revelation 11. 13 is. Isaiah 6, openbaring 11. Both of these deal with the number 1/10. We hebben het allebei over het getal 1/10. So you go from two 1260s to two concurrent 1260s. Gaat van 2 1260's naar 1 This would be the woman, 1260 eigenlijk. and we're the remnant. Dit is de vrouw. Wij zijn So het you've got restant, het 226 overblijfsel. Dus je hebt because it's 2 1/10 of 1260. keer 126. Want dat is een tiende van 1260. And that's what this is. Dat is wat dit is. It's a twofold attack upon the Het church is een tweevoudige by aanval op de kerk. the dragon power and the beast power Door de concurrently. En het beest tegelijkertijd, gelijktijdig.
And in this time period, En in deze tijdsperiode, when you're under the control of Satan, als je onder de controle bent van Satan, of Jezebel, van Jezebel, it's not safe to time set is het niet veilig om aan tijdsbepaling te doen. because you come up with foolishness. Want dan krijg je dwaasheid. But in the gathering, Maar in de verzameling we can't be controlled by the rules that guided us in the scattering. kunnen we niet geleid worden door de regels die in de verstrooiing golden. This is why, Dit is waarom in this history, in deze historie people like Louis Weir, mensen als Louis Ware, even though he can predict the event, ook kon hij de gebeurtenis voorspellen, he cannot predict the time de tijd niet kon voorspellen. because he's being directed by God and he's in the scattering. Want hij werd geleid door God en hij bevond zich in de verstrooiingsperiode. This is why, Dit is waarom in the gathering, in de verzameling there first has to be an increase of knowledge, er is een toename van kennis zijn. and the increase of knowledge En de toename van kennis is basically is eigenlijk an awareness een bewustwording van of who you are. wie je bent. It takes time to figure out Het kost tijd om uit te zoeken who and what we're about. wie we That's why zijn. you can't have time setting at the very beginning, Daarom kun je geen tijdsbepaling hebben aan het begin. which is why William Miller can't time set at the very beginning. Dat is ook waarom William Miller niet aan het begin aan tijdsbepaling kon doen. By the time he's completed his studies, Tegen de tijd dat hij zijn studie had voltooid, everything's in place. is alles op zijn plaats. I want to put a few more pieces of information, Ik wil and nog then I'll wat be done. dingen aan elkaar knopen. Dan ben ik klaar. So the reason I say great controversy, De reden dat ik grote strijd zei, because I was thinking of one of the precursors. ik dacht aan de vorige Prophecy, geschriften. Volume 4. Christen Profetie, volume 4. We'll begin in page 234, paragraph 2. What we're going to see is what the wine of Babylon is. Wat we gaan zien is wat de wijn Great van sin Babylon charged is. against Babylon is that she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. De grote zin van Babylon is dat zij alle landen liet drinken van de cup van haar ontucht. This cup of intoxication which she presents to the world represents the false doctrines which she has accepted as the result of her unlawful connection with the great ones of the earth. Diese Tasse des Giftes, welches sie der Welt präsentiert, stellt die falschen Lehren dar, die sie als Folge ihrer unrechtmäßigen Verbindung mit den Großen der Erde akzeptiert hat. So our church has been connected with the world for the last 126 years. Onze kerk is verbonden met de wereld in de laatste 126 jaar. She introduced us into this relationship. Zij heeft ons in deze relatie geïntroduceerd. So the intoxication that we have received Dus are these false De doctrines. bedwelming die we kregen zijn deze valse doctrines. We have imbibed, our church has imbibed one of the major doctrines of the papacy or Babylon. We hebben veel gedronken van de valse doctrines van Babylon. Friendship with the world corrupts her faith, and in her turn, she exerts a corrupting influence upon the world by teaching doctrines which are opposed to the plainest statements of God's word. I'm going to paraphrase that. Ik ga dit vrij vertalen. When you're friends with the world Als je corrupts vrienden you, bent and met then de you wereld, corrupt the world. de vrienden verderven jou. En jij verderft
The world Ook has de wereld. corrupted this church, our De church, wereld heeft onze kerk verdorven and we've corrupted the world. en wij verderven de wereld. How did we corrupt the world? Hoe kunnen wij de wereld verderven? Because we taught them false Dat wij doctrines. ze valse doctrines vertellen. The next paragraph is the one I want us to get to. De volgende paragraaf is waar ik eigenlijk naartoe wil. Prominent. Prominent. What does prominent mean? Wat betekent prominent? One of the major ones. Een van de voornaamste. Prominent among these false doctrines is that of the temporal millennium. Prominent. Een van deze vooraanstaande doctrines is A 1000 years of peace and prosperity. 1000 jaar voorspoed. Where everyone's going to be converted before Christ comes. Waar iedereen wordt bekeerd voordat Christus komt. This song Dit lied has put thousands to sleep. heeft duizenden in slaap gesust. And this sleep is eternal death. En deze slaap is eeuwige dood. What I mean by that, what she means, Wat ik daarmee bedoel, wat zuster White daarmee bedoelt. you're sleepwalking. Je bent aan het slaapwandelen. And you're going to sleepwalk over this cliff and you're going to die. En je slaapwandelt het ravijn in en je gaat dood. Next paragraph. Volgende paragraaf. The doctrine of the natural immortality of the soul. Doctrine van de onsterfelijkheid van de ziel. Next one. Volgende. Even more dangerous is that Nog the law has gevaarlijker. been abolished. Is dat de wet is afgeschaft. Which is Sunday sacredness. Wat zondagseerbiediging is. The wine of Babylon is not two things, it's three. De wijn van Babylon is niet één ding, het zijn er drie. And prominent En prominent, amongst her false doctrines amongst the false doctrines, is the idea is het idee that there's a temporal millennium. dat er een aardse millennium Now the is. problem is, Het probleem is, when we think about the temporal millennium, als we aan de aardse we're expecting to see millennium someone denken, stand up and say there's a temporal millennium here. verwachten we dat iemand opstaat en die zegt van er is hier een werelds But it doesn't millennium. look like that. Maar zo ziet het er niet uit. Line upon line teaches us otherwise. Regel op regel leert ons iets anders. The temporal millennium Het is werelds in this history. millennium and it's is in been deze created periode wordt by gecreëerd Satan, door Satan, papacy. het pausdom. It's the prominent doctrine that she has. Het is een prominente doctrine die ze heeft. It wasn't created here, it was back here. Het was daar niet gecreëerd, maar hier In the scattering, in de this doctrine had verstrooiing been developed. werd deze doctrine ontwikkeld. And so when William Miller comes, Dus als William Miller komt, his fight zijn gevecht is whether or not there is time or no time. is of er wel of geen tijd is. And this subject about there is no time Dit onderwerp over er is geen tijd is the modern version of the millennium argument. is de moderne versie van het millennium argument. And the reason why people say you cannot time set En here de reden waarom mensen zeggen je kunt je niet aan tijdsbepaling doen, is because they're holding on to one of the prominent doctrines of the papacy. is omdat ze vasthouden aan de prominente doctrines van het pausdom. That you cannot know Dat je niet when kunt weten things are going to happen. wanneer dingen gaan gebeuren. So I'm saying Dus ik zeg, the argument in our history het argument in onze is periode the argument over time. is het argument over tijd. And the reason why our church resists De this reden waarom onze kerk dit verwerpt, is because we have imbibed the Is prominent doctrine of the papacy. vergiftigd zijn door de prominente doctrine van het pausdom. Which says you cannot know time. Dat zegt dat je niet aan tijdsbepaling kunt In the doen. scattering, In de verstrooiing, because we're being scattered,
omdat we verstrooid worden. God's prophet says, don't play with time. Gods profeet, speel niet met tijd. Because there were no men here Want zijn hier geen mannen who were chosen and selected by God. die uitverkoren zijn door God. The men that were selected by God are here in this history. Mannen die verkozen zijn door God verkeren hier in deze periode. And when these men are raised up, Wanneer deze mannen worden opgewekt, they're going to have to deal with one subject, moeten ze handelen met één the onderwerp, millennium judgment. het millennium oordeel. And the reason they're going to deal with this, En de reden dat ze hiermee handelen, because it's one of the prominent doctrines that have entered into our church when we were scattered here. dat het een van onze prominente doctrine is in deze tijd. Now we could go page after page of all the millennium quotes that Ellen White has. We kunnen pagina aan de pagina alle quotes van Zuster White lezen aangaande dit onderwerp. And you'll begin to see, if Dan you begin je piece te the puzzle zien together, how prominent this doctrine really is. hoe prominent deze doctrine is. And what it really means at the end of the world. En wat het daadwerkelijk betekent aan het einde van de wereld. So let me just summarize what we've said. Laat me samenvatten wat ik gezegd heb. We have many quotes from the Spirit of Prophecy that talk about no time setting. We hebben vele quotes uit de geestelijke profetie die het hebben over tijdsbepaling. I'm saying Ik zeg, those quotes deze quotes were given to us by God to control us in the scattering. zijn gegeven door God om ons te controleren. But in the gathering, Maar in de those quotes do not control our methodology. verzamelingsperiode moeten deze regels ons niet meer controleren. Because Want the scattering de verstrooiing is not just us being lazy. is niet alleen dat wij lui zijn. This is a satanic attack by the Het king is of een the north, satanische aanval door de koning van het noorden. by the dragon power and the Door beast. de draak en het beest. You can also introduce the false prophet into this discussion, of course. Je kunt ook de valse profeet hier It's aankoppelen. not consecutive, it's concurrent. Het is niet opeenvolgend, het is gelijktijdig. It's not 1260, it's 126. Het is niet 1260, het is 126. And in this period, En in deze periode we're not able to do things because the book of Daniel zijn we niet in is staat sealed. sommige dingen te doen, omdat het boek van Daniel verzegeld is. When the book of Daniel is unsealed, Als het boek van Daniel ontzegeld wordt, we will now have a message based upon time. zullen we nu een boodschap hebben gebaseerd op tijd. If we're going to go with line upon line. Als we regel op regel toepassen. I mean, we've been here this week We zijn hier deze week. and we've looked at this 126. We kijken naar deze 126. You've seen how it was constructed Je ziet hoe het is geconstrueerd. with Daniel chapter 5. Met Daniel hoofdstuk 5. But you've seen how I've constructed it Je ziet via an hoe ik het heb independent samengesteld line of thought. door een onafhankelijke gedachte. Lijn van gedachten. Why 89? Waarom Why not 91? 89? Waarom niet 91? Because the Soviet Union collapsed in 91, Dus not omdat de 89. Sovjet-Unie instortte in 91. It's not just because there were some symbols there. Niet omdat daar alleen maar wat symbolen waren. It's because Maar omdat the time of the end was fulfilled. de tijd van het einde was vervuld. You've seen Brother Tabo Je hebt broeder Tabo gezien. use Daniel 5, Hoe hij Daniel 5 gebruikt. many tekel ufasin, Met many dekel Yufasin. depending on what country you go to, Afhankelijk voor welk land je bent. is either 50 shekels or 60 Is shekels. het 50 of 60 shekels. So if it's 60 shekels, Als het 60 shekel is, it doesn't become 126, it becomes wordt het niet 126 151. maar 151.
And when you get to 151, Als je 151 neemt, it doesn't take you to 1989. neemt het je niet naar 1989, It takes you to where? maar naar... Are we not sure? Is everybody giving me the right answer? Geeft iedereen mij het juiste antwoord? 2014. 2014. This is just the beginning. Dit is slechts het begin. We're now in a place in our movement We zijn nu op een plek in de beweging. that this subject of time setting Dit onderwerp van tijdsbepaling is coming up everywhere. overal naar boven komt. I'll give you a few of them. Ik geef er een aantal We'll voorbeelden. just do the 151. Doe even de 151. Is 1838 a critical date in the Millerite Is history? 1838 een kritische datum in onze It is. Millerite historie? Ja. I'll just list them out. Ik schrijf ze even op. 1840 to 1991, 151. This is a time at the end. Dit is de tijd van het einde. Increase of knowledge. Toename van kennis. 1995. The formalization of the message. Formalisatie van de boodschap. 1850 to 2001, that's 9/11, 151. 1863 to 2014, 151. We're only beginning to discover the implications of time We in our beginnen message. slechts de implicaties van tijd te zien, tijdsbepaling zien in onze boodschap. All I'm saying Alles wat ik probeer te zeggen, is that perhaps we need to go back dat we misschien terug moeten and reread en opnieuw moeten lezen. all these time setting quotes Al deze tijdsbepaling in quotes their moeten lezen context in hun juiste context. and place them in a structure En ze in een structuur moeten plaatsen, so that we actually know what the Spirit of Prophecy is teaching us. dat we kunnen weten wat de geest der profetie ons probeert te leren. The people argue Maar mensen that zeggen it's okay doing all of this after the event, dat het goed is om dit na de gebeurtenis te doen. but the problem is Maar het all of probleem this is, controversy began deze hele controverse begon in 2012 in 2012. when it wasn't in the past, it was a prediction into the future. Toen het niet in het verleden was, maar in de toekomst lag. When 2014 was being predicted. Toen 2014 werd voorspeld. So this is just a preliminary discussion, Het is een beginning, beginnende discussie for us to consider voor ons om te as a movement. beschouwen als een beweging. Maybe we need to rethink our position on time setting. Misschien moet opnieuw, als we precies heroverwegen aangaande tijdsbepaling. If you come to the conclusion that all of this is rubbish, Als je tot de conclusie komt dat het allemaal onzin is, then that will be good. dan is dat goed. But if we begin to think maybe there is some validity in this, Maar als je denkt dat er die enige geldigheid in te vinden then is, maybe we have to of enige reconsider waarheid our in te vinden position. is, moeten we misschien onze positie heroverwegen. My logic is this. Mijn logica is dit. We can't look to the scattering to direct us on how to behave in the gathering. We kunnen niet naar de verstrooiingsperiode kijken om te zien hoe we ons in de verzamelingsperiode moeten Prominent opstellen, among the doctrines, gedragen. the false doctrines of the papacy, Een van de is the voornaamste- subject of no time or the millennium. Een van de voornaamste doctrines van het pausdom is dat er geen tijdsbepaling kan That's plaatsvinden. what William Miller's message was about. Dat is waar de boodschap van William Miller over ging.
It's not just about 457 and doing a calculation. Het gaat niet alleen over 457 en het doen van een berekening. It's not that simplistic. Het is niet zo simplistisch. There's a theme that's running through this history. Er is een thema wat door deze historie gaat. We were supposed to be gathered here. Hier zouden we verzameld moeten zijn. I'm suggesting if this principle is correct, Ik they would have suggereer, had time back in their message. als dit juist is, ze tijd zouden hebben in hun boodschap. I'm suggesting Satan knows this Ik suggereer dat Satan dit weet. and he derails the movement, De beweging probeert te takes them off ontsporen. track Laat de beweging ontsporen. by introducing the Laodicean condition here and sending us into the world. Ze in de staat van Laodicea te brengen en ze in de wereld te brengen. This compromise Dit compromis brings us into the 1260, brengt ons naar de 1260. where this Laodicean condition really gets into effect. Waar deze conditie van Laodicea echt in werking treedt. And we imbibe the doctrine of no time. En wij de doctrine drinken van geen tijdsbepaling. And by the time you get into this history, in the gathering where we're supposed to be addressing this issue, Deze verzamelingsperiode komt waar we dit onderwerp moeten aankaarten. our church is still in bondage to the papacy, the king of the north. Kerk nog steeds onder de invloed van het pausdom. And the call out of Babylon, En de roep om uit Babylon te komen. when we tell God's people Als wij Gods mensen vertellen that they are captive in Babylon, dat ze gevangen zitten in Babylon. in Babylonian theology, In Babylonische theologieën. it's not the state of the dead Is het niet de staat van de doden. and it's not Sunday sacredness. Niet zondags eerbiediging. It's the issue of time Het is setting. het issue van tijdsbepaling. Because the worst thing that the papacy wants you to do Het ergste wat de pausdom wil dat je doet, is to know the time in which you're living. is de tijd te weten waarin we leven. And how do you know the time in which you're living? Hoe weet je de tijd waarin je leeft? You have to use typology Moet je typologie gebruiken to be able to create lines. om lijnen te kunnen creëren. And the start point is the 126. En het startpunt is de 126. And you've seen how I've developed this. You can go to Daniel 5 and develop this. Je kunt naar Daniel 5 gaan en dit ontwikkelen. Daniel 11 en dit verder If you were to ontwikkelen. read Evangelism 613, Als je evangelisme 613 zou lezen, 613, 613, I'm just going to paraphrase. vrij vertaald. There are people in the Er church zijn mensen in de kerk who will lead you astray die ons zullen doen dwalen. because they get the time of the end Dat ze de tijd van het einde and the other messages pakken en de andere boodschappen and they push them into the future. en ze naar de toekomst verschuiven. And the reason they do De that reden dat ze dit doen is because they don't study the books, particularly of Daniel, properly. dat ze de boeken van Daniel niet voldoende genoeg bestuderen. And the reason they don't do that De reden dat ze dat niet doen is because they've imbibed Grecian theology. is omdat ze Griekse theologie hebben gedronken. She's going to compare Millerite history with the history of Christ. That's the vergelijkt- Grecian theology, the history of Christ. Ze vergelijkt de Millerite-historie met die van Christus. Our church, Onze kerk, each of us, elk van because ons, we're a product of the church, we zijn een product van de kerk, have imbibed the same doctrine of Babylon. we hebben dezelfde doctrine van Rome gedronken. And we don't know how to locate the time of the end. En we weten niet hoe we de tijd van het einde moeten lokaliseren. We can do it through typology We kunnen het doen door typologie. when you compare
the events of 1989, om de gebeurtenissen van 1989 te vergelijken 1798, Daniel 11 verse 40, met 1798, Daniel 11 vers 40. but it's all contingent on time, Maar het is allemaal afhankelijk van because God doesn't make any tijd. accidents. Gods woord Everything has been precisely laid out. wordt alles precies uitgestippeld. Er is geen toeval in Gods woord. I've just listed out 1, 2, 3, 4, 5. Ik heb hier 5 voorbeelden gegeven. There are a lot more than those. Er zijn er veel meer dan deze. And that's just the beginning Dat is slechts het begin of how we make assessment of where we are. van hoe we kunnen inschatten waar we zijn. And I'm suggesting En ik suggereer the reason why these tools have been given to us de reden waarom deze middelen ons worden gegeven because our thinking has been so damaged is omdat ons denken zo beschadigd is. there are actually people Dat er mensen zijn who are supposed to be sensible, die verstandig zouden moeten zijn. who are going on wilderness courses. Die They go on courses op to understand how to survive in the wilderness. een cursus gaan. And they have backpacks in their house ready Ze hebben hun rugzak thuis klaar liggen to run into the wilderness at the first sign of a Sunday law. om de wildernis in te rennen op het moment van een zondagswet. And they think that's end time prophecy. En ze denken dat dat eindtijdprofetie But is. let me remind you, Laat mij u herinneren at the Sunday law, dat de zondagswet you're not running away from the city. je niet weg gaat rennen van de stad. You need to run into the city We gaan naar de stad toe rennen en de stad inrennen. because that's where everybody lives. Daar woont iedereen. We have been warped in our thinking. We zijn, onze gedachten zijn And that's what these verdraaid. lines correct. Dat is wat deze lijnen recht trekken. But you have to have faith Maar we moeten geloof hebben that these truths that the Lord is bringing dat to deze us waarheden die de Heer ons geeft, are true and correct. juist zijn en waar zijn. We come to the end of this study, We zijn aan het einde van deze studie. and remember, En onthoud, if you put at the top of your notes, bovenaan de bladzijde, I'm just suggesting, het is slechts een suggestie. but I think we've come to a time in our history, Maar ik denk dat we aangekomen zijn op een moment in onze historie, in which onze is exactly periode, 4 years to the month 4 jaar is tot op de maand, when Ezra 7:9 was unsealed, toen 7-9 ontzegeld is, when the latter rain began to be poured out, toen de late regen begon uit te that storten, something's about to happen. dat er iets op het punt staat te gebeuren. Let me rephrase that. het Something's anders already zeggen. happening. Er gebeurt al iets. And unless we're willing En tenzij we bereid zijn to explore all avenues om alle wegen te verkennen and to say, this looks good, this looks te bad, zeggen, we'll throw it away, dit ziet er goed uit, dit ziet er slecht uit, dit gooi je weer weg, we may well miss something. kunnen we heel goed iets missen. So these are just a few of my thoughts Het zijn slechts enkele van mijn gedachten on the subject of time setting, ten aanzien van het onderwerp, which, as I tijdsbepaling. say, I think is important enough wat ik denk belangrijk genoeg is to place in the public arena om in het publiek te gooien, at some risk, met enig not only to risico. myself but also to the movement, Niet alleen voor mijzelf, maar ook voor de beweging. especially if it's decided that these videos are going to be uploaded. Zeker als bepaald wordt dat deze video's worden geüpload. Let's pray. Laten we bidden. Heavenly Father, we thank you for your goodness and mercy. Hemelse Vader, we danken u voor uw goedheid en genade. As we see ourselves Als we going onszelf along this zien narrow path,
langs dit smalle pad, op dit smalle pad. At times it feels that there's nothing beneath our feet. Soms voelt het alsof er niets onder onze voeten is. Help us to take hold of these cords Help by ons faith. ons vast te grijpen aan deze koorden van geloof. To carry us through the last portion of our journey. Om ons door de laatste deel van onze reis te gidsen, te loodsen. Father, we have been together for many years. We zijn samen voor vele jaren. You have been guiding and directing us. U heeft ons geleid. May it be your will Dat u wil, to Dat het- open up the truth dat het uw wil mag zijn om de waarheid te openbaren. that as individuals and as a movement we need to understand. Die we als individuen en als beweging moeten begrijpen. Help us to hear your voice. Help ons voor uw stem te Help us, Lord, to be te horen. intellectually honest. en om verstandelijk eerlijk te zijn. We pray and ask these things in the name of We Jesus. bidden en vragen u dit in de naam van Jezus. Amen. Amen.